Er moet dus geld vrijkomen. Dan noem jij de positie van Drongelen en Dumfries met een eventueel doorverkooppercentage. Het kan ook zo zijn dat je zelf nog een aanvaller verkoopt. Die op twee spitsen die misschien wel lekker in de markt liggen. Eentje sowieso met Halil Davies zo doen. Maar je hoopt ook dat Lars Veldwijk denk ik een heel goed Afrika Cup gaat spelen. Nou, hopen niet. Want laten we even vooropstellen dat het allemaal prima spitsen zijn voor Sparta. Lars Veldwijk heb hoe dan ook 25 ingeschopt. En David Sokli is natuurlijk een coming man. Maar het wil niet zeggen, op het moment als voor één deze twee spelers de hoofdprijs wordt betaald, die wij voor ogen hebben, ja, dan gaan ze weg en dan moet ik zorgen dat we alternatieven hebben. En die hebben we. Ja. Je zat vrijdag met een delegatie van Trabzonspor om de tafel. Was het verschil echt zo groot tussen vraag en aanbod? Ja, dat vind ik wel. Kijk, je praat over een verwachtingspatroon. Als je kijkt naar Trabzonspor. Ja, van wie? Het verwachtingspatroon van ons. Ja? Want gezien zijn kwaliteiten, denk ik op het moment als hij in de eredivisie gaat spelen en hij schopt er 10, 12 in, dat zijn marktwaarde heel snel omhoog gaat. En ik behartig de belangen van Sparta en niet de belangen van Halil Davutoğlu. Ja? En ik vind er ook nog steeds dat Halil een jongen is die beter bij Sparta kan blijven, hier de 10, 15 in gaat schoppen en dan als een grote meneer naar Turkije gaat. Doordat hij nu komt van een van de zoveel. En Trabzonspor die heeft zelf ook één of twee spelers in de markt gezet voor 25 miljoen euro. Talentvolle speler. Dan vind ik dat ik ook minimaal een bedrag moet krijgen die ik vind dat marktconform is gezien zijn kwaliteit. Zo'n 10% van die 25 miljoen wat Trabzonspor vraagt? Of ga je er niks over zeggen? Nee hoor, ik praat niet over bedragen. Maar iedereen weet dat het natuurlijk een aanzienlijk bedrag is. En die kan Sparta hard gebruiken om eventueel weer te herinvesteren in de groep. Het is niet zo dat dat de financiële hoog zo hoog is dat je spelers moet verkopen. Ja. Het is wel zo dat als je verkoopt, dan kan je je selectie nog sterker maken. Maar dan moet je wel het bedrag krijgen die je voor ogen hebt. Hoe reageert Halil Davutoğlu hier zelf op? Ik kan me voorstellen dat hij vindt dat jullie te veel geld voor hem vragen. Ja, dat vindt hij ook. Ja. Maar dat neemt niet weg dat ik weet dat Halil een geweldige prof is. En die natuurlijk even teleurgesteld. Want het is natuurlijk van zijn vaderkant is het een beetje zijn clubpie. Maar dat neemt niet weg dat ik van overtuigd ben dat Halil één of twee dagen een tikkie krijgt. Maar dat hij er daarna gewoon weer staat. Maar komen ze nog terug, die Turken van Trabzonspor? Ja, je weet het nooit. Ja, in ieder geval, ik heb duidelijk aangegeven wat onze prijs is. En daar is nagenoeg niet in te onthandelen. Ja, in dat opzicht heb ik dat bij Chabot ook gedaan. Wij willen een prijs en op het moment dat ze die betalen, oké, dan gaat hij. Dan kan ik dat richting mijn supporters van Sparta, dan is het verantwoord. En dan begrijpt iedereen het. Maar ze gaan hier niet zomaar de deur uitlopen voor een bedrag waarvan andere partijen zeggen dat dat goed is. Maar waar wij zeggen van nee, dat is te weinig.